Goedemiddag en welkom bij Joet. Het Jestwaas zorgt voor een soort oerlest. De Rijn en Wien hadden snitswieken voor de horeca-ondernemers in Snits bedoen. En ook de jerappelboeren had zwaar hoe het wie te waar. Terug de droege, mooie maaitijd lezen de boeren voor op schema. Vorige weken wienen de jerappels ook kleren om rispen te worden, maar dat kan nog net, omdat het in een grutte wie te drekkerige boel is. Jerappelrot luidt op roer. Iedere boer die zal hier wel een plekje rot hebben. En dat begint nu eigenlijk wat uit te tellen in die zin. Een onbezorgde oogst hebben we wel net meer. We moeten nu enorm op bestellen passen. En boeren verstaan goed broeken om de oogstassen op een goede manier binnen te halen. Ook de horeca in Snits docht minder zaken troch het Jestwaar. Het is nou Snitswieken, normaal het hichtepunt van het jaar voor de horeca. Maar de omzet luidt nou bij gewoon bedrijven soms wel 10% leger als oors. En ook de scootjes van de SKS hebben last van het minderwaar. Bij de wedstrijden dit jaar zielt we de zonen op een lemmer gingen net terug. Van een maand zou de wedstrijd die bij Ellehuizen aan zijn waard inhellen worden. Maar in de Lemster baai stiet een Wiencraft 4 maar uitzetters naar 6. Net verantwoorden om te zielen, zo vinden skippers, minwarieën en organiserende commissie. De Wien neemt in de rin van de media net aan. En daarom wordt ook de tweede reguliere wedstrijd aanblaast. Morgen zullen de scootjes van de SKS de finale wedstrijd op een Snitsermar. De juiste leraar die in mooie onhouden waard in een bennenpornozaak. Hier hast 150.000 foto's en 31 filmpjes op zijn computer staan. De jouster die het vaak komen mat wordt vertocht van het bezit, maatjen en verspreiden van bennenporno. Als onderwijzer van de Van Kleffenskwal op het Jereveen en als trainer van SC Jouren maakte hij stiekem foto's van douchende ben. Hij had dat tussen 2006 en 2011 die. De zaak kan begin dit jaar onder het lucht nadat een ouder melding maken hier. De jouster kan maximaal 8 jaar cel krijgen. Een veewijn is juist de merie tussen bedate race magiers en een pleets onrieden. Het Wenhoes had daar toch flinke ski op roem. De pleets stiet onder Lauwe Zeewaai tussen de beide dorpen in. De veewijn kreeg een klapbaan. De chauffeur slagen er net in om de lege wijn op de dik te houden. Nou ja, nog rijden die auto hier gewoon. Eerst in de hoek en toen hier. Deze keer wel hier. Wat jij je doet je bent winnen? Ja, wat zeg je, steken blijven. Dus krijg ik alweer thuis helemaal dat tongen in het vierde. Al die sloeg. Ja. De chauffeur ramde maar de wijn dus eerst de ene kant van het huis, daarna een onbouwd stik. Net één rekken verwoenen. Het is net voor het eerst dat iemand in de pleets rieden is. Tjenjelien gebeurt het ook al eens. Meerdere musea hebben belangstelling voor de bijzondere poppencollectie van Jannie de Boer van Ketlik. Vrouw de Boer is in maand verstonden en de band weet eens net wat ze maar haar pop moormatten. Dozen vol, maar meer dan 100 poppen staan nu nog in de opslag. Maar dat moet eens ons. 20 jaar had Jannie de Boer werken aan de collectie. De poppen haar kleren aan uit allerhande tijden, ont het hier 500 onta. Het liefst joggen de band de poppen in het museum. Dat eltsen in zijn schenk in. Vaak staan bij een expositie dat je steeds een selectie maakt. Want 100 op een rij zetten, dat kun je net makkelijk doen in een museum. De Silling Kwatten praat worden, maar het Boetensquad Museum in Ichtenbregen en het Ottensie Museum in Surhusterveen had interesse toont. En dan ben we touw de waarsverwachting. Joen vannacht neemt de Wien in Kreft aan. Hij wordt dan zwak ontmatig. Er valt geregeld rein of lichte rein. En morgen bewolkt en meers droeg. Montemiddag kan de zinnen er nog bij komen. De Wien is zwak, krijgt 1 on 2 en zal nou en dan kind treien helle worden. Het is morgen maximaal 21 graden. En dit weer nijs in het kwad. Meer nijs, oernoeren in Joort. Nog een mooie dag verder.